kom net aan op de locatie waar we vandaag weer een Wim Hof workshop gaan houden. Fantastische locatie in Diest, in Vesta, 2 Gieverbeek. Beautiful. Krachtig in en zachtjes los. Diep in en laat los. Je adrenaline begint toe te nemen, de zuurtegraad begint te veranderen, zuurstof in elke cel van uw lichaam. Los. En we gaan versnellen nu. Diep in, los. Diep in, los. Kom maar. Diep in, los. De laatste keer. Adem bewust. Zo diep in als je kunt. Laat los. Stop met ademen. Haal het eruit. Breng het zuurstof in. Laat los. En breng rust in de plaats. Dat is de alchemie zelf. Je moet gewoon diep genoeg gaan om je eigen schoonheid te kunnen zien. Om je eigen schoonheid te kunnen voelen. En op deze manier brengt u daar ongetwijfeld. Just keep on breathing. The power of love is here now. The power of now is here now. En wanneer je straks de behoefte voelt om in te ademen, dan houd je die adem in zo lang als je kunt. En zo lang als je wilt. En dan blijf je rustig liggen. Helemaal niks te doen. The power of now is here now. The power of you and me is here to create magic on earth. Your soul, all alone, every day again, from the beginning to where the other end. Life is a journey, journey to be free. Tenen naar buiten. En dan inzakken. En dat moet 4 zijn. Rechtop. Met die warrior. De hakken. Ja, ja. De hakken. Hier komt de warmte vandaan. En laat hem maar even verzuren. En als je dat gaat voelen verzuren, dan gaat je bewust zuurstof brengen naar die verzuring. Sneller! Ja, ook. Even. Are you serieus? Wilt je dat? Ja, ik had al wel beloofd, toch? Ja, ik wilde graag dansen. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we move our hands up like the ceiling can hold.